Hoe is het ermee? Helemaal goed. Ja? De nieuwe locatie. Hè? Dat, ja. Hoe lang is het nou gelopen? Volgens mij oktober vorig jaar werd de eerste paal geslagen. Dat is precies een jaar geleden. Het bouwtraject heeft gewoon exact een jaar geduurd. En ik zie al een hele mooie trap achter je, een mooie entree. Maar is het allemaal naar wens gegaan, de verbouwing? Ik ben echt mega trots op het hele pand. Het is gewoon echt een hele enorme stap vooruit voor ons bedrijf. Maar het is ook een pand waar medewerkers zich buitengewoon comfortabel voelen. En natuurlijk is het zo dat de romantiek van het oude monumentale pand in de binnenstad, dat is natuurlijk ook top. Ja, want hoe lang hebben jullie daar uiteindelijk nu gezeten, in dat pand? Nou, vanaf 1939. Ja, dus dat is echt wel een overgang. Maar dat had ook inderdaad wel zijn charmes met verdiepingjes en nisjes. Hartstikke leuk. Ja. Hartstikke leuk. En die deed ook wel wat om dat te verhuizen naar Park Veldzicht. Maar ik hoor nu, wat medewerkers betreft, hoor ik daar niemand meer over. Want ja, dit heeft ook zo zijn luxe en zijn charme. Ik bedoel, het is gewoon een heel fijn gebouw om te werken. En het is natuurlijk ook een heel ander gebouw geworden dan we anderhalf jaar geleden dachten. Hè? Ja, is dat zo? Het oorspronkelijke plan was om een kantoorgebouw neer te zetten wat lijkt op de traditionele kantoortuin. Ja. En nu hebben we een pand neergezet wat super duurzaam is, wat feitelijk een ontmoetingsplek is voor mensen die niet thuis werken. Ja, ja. Dus in die zin is het vertrekpunt totaal anders geworden. Ja, maar het is wel, je merkt het ook meteen als je binnenkomt, het voelt heel ruim allemaal. Dus, waarschijnlijk was het ook wel een punt van dat je gewoon wat meer ruimte wilde creëren voor de medewerkers, ja. Toch? Ja. Ja, ja, en die ruimte komt deels door mensen ook voor het hybride werken. Dus er zijn ook mensen die thuis werken, dus als je straks door het gebouw loopt, dan zie je ook lege bureaus. Ja. Mensen dat zijn of part-timers of ze werken thuis. Dus in die zin krijg je nooit een compleet beeld van wat mensen doen. Maar je ziet nu, in tegenstelling tot vroeger, zie je veel meer plekken waar je even geconcentreerd je kan afsluiten van het lawaai en de telefoongesprekken. Je ziet allerlei overlegstructuren ontstaan in het gebouw zelf. Dus dat is, in die zin is het wel een ander gebouw geworden dan we vroeger zouden hadden. Ja, dat is prachtig. Stijlvol, het is mooie foto's van Ruud en Riemens, mooie koffiehoekjes, mooie zithoekjes. Maar je zei ook, het is een duurzaam gebouw en daar hebben jullie toch wel in geïnvesteerd. Dus, zeker, zeker. En dat wilden we ook graag. Hè. We wilden graag voorop lopen in innovatie en in duurzaamheid. Dus hier in de kelder vind je twee hele slimme warmtepompen. Er zijn hier 8 gaten geboord van meer dan 100 meter diep. Er liggen natuurlijk ook zonnepanelen op het dak. We hebben geïsoleerd met vlas. En dat is ook op zich al bijzonder, omdat het een natuurlijk product is. Je vindt ook in het hele gebouw, met uitzondering van de stoelen waar we op zitten, vind je ook geen kunststof in het hele gebouw niet. En wat ook wel leuk is om te vertellen, is dat we een certificaat hebben ontvangen voor een zogenaamde BANG-gebouw. BANG? Ja, BANG. Ja, ja, wat betekent dat dan? Hè? Want dat ga je dan vragen, denk ik. Bijna energie-neutraal gebouw. Kijk, mondvol, maar... Mondvol, maar toch is dat best wel een prestatie, hè, omdat er zijn niet zo heel veel gebouwen die aan die norm voldoen. En dat betekent dat het aan de ene kant is het heel, heel sterk geïsoleerd. Aan de andere kant biedt het gewoon een heel goed, prettig werkklimaat. Hè. Dus dit gebouw dat kan gewoon minstens 50 jaar weer... We zaten 80 jaar aan de houtkaai. Ja, we gaan nu sowieso hier 80 jaar dit gebouw bevolken met z'n allen. Ja, en je zei het ook, de ramen zijn ook heel dik, dus je hoort de schoenweg niet. Dat is, je hebt overal stilteplekken. Ja. Dus echt prachtig. De officiële opening, wanneer is die? 5 november. Oké, en dat is alleen voor genodigden, neem ik aan? Dat is voor medewerkers. Ja. 73 medewerkers met eventueel een partner en verder een kleine club genodigden, architect, gemeente. Dus mensen, de particulieren die het willen zien, moeten maar gewoon een verzekering afkomen sluiten. Ja, ja. Dat is heel goed. Kijk, dat is een mooie verkoopstunt. Ja. Dankjewel voor je tijd. Graag gedaan.